Hé hey, jongens, ze stikt er iemand. 1, 2, 3, 4, 5. Hey, ik ben Thomas en voor Editie NL ga ik vandaag mensenlevens redden. Het Rode Kruis bestaat 150 jaar, maar ondanks dat weten nog veel te veel mensen niet wat ze moeten doen in een noodsituatie. Wat moet je bijvoorbeeld doen als je ineens in brand staat of als je een mes in je arm krijgt? Ik weet het niet, ik heb misschien ooit wel eens een EHBO-cursusje gehad, maar dat is helemaal weggezakt. Dus het is hoog tijd dat we dat eens even goed gaan opfrissen. Ja. Thomas, hallo. Hoi, Vincent, welkom. Hoi. Ik heb begrepen dat je in het verleden wel kennis hebt gemaakt met EHBO. Ik weet eigenlijk vrij weinig meer. Nou, wat denk ik interessant is om eerst even naar het filmpje te gaan kijken. En ja, daarna gaan we eens kijken wat je daadwerkelijk weet in de praktijk. Ja, kom op. Ik pak het even gezellig in, zodat jullie denken, ah, schattig kattenfilmpje. En niet EHBO. Ik ben mijn aandacht al kwijt. Nee hoor. En voor je het weet, val je flauw. En dan is het toch handig dat er iemand is die weet, EHBO, dat doe je zo. Oh, dit komt wel van pas. Dit heb ik elke weekend. Stap 1, roep om hulp. Hulp roepen of help? Nee, dat is prima. Oké. Okay. Buikstand. Dank u wel. En voor je het weet, ben je een superheld. Dat is eigenlijk best wel leuk, toch? Nou ja, absoluut. Ik weet niet of het allemaal is blijven hangen. Ik denk dat het kwestie van doen is. Ja. En we hebben hier in het pand een aantal scenario's voor je in petto. En mijn voorstel is dat we gewoon eens wat scenario's langs gaan lopen. Om eens te kijken wat je wel nog weet. We gaan aan de slag. Ja, we moeten snel zijn, want ons bloed is allemaal dood natuurlijk. Gaan we die kant op. Oh, wat heb je gedaan? Oh! Ik heb niet doos op. Oh! Het schiet uit, moet je kijken. Bloed overal! Ja. Wat moest ik ook weer doen? Je moet de wond afknijpen. Hulp roepen. Help! Help! Horen ze je? Nee! Ik ga 112 bellen. Ambulance heb ik nodig. Oké, Thomas, ik grijp heel eventjes in. Ja, oh, grapje. Zorg nou voor directe druk op de wond. Okay. Door met de hand erop te drukken, maar je kan ook hulpmiddelen gebruiken. Dus je kan in de omgeving kijken, heb ik iets wat ik zou kunnen gebruiken? Ik zie hier bijvoorbeeld een t-shirt. En het geeft jou weer even de tijd om bijvoorbeeld een verbandtrommel te laten komen. Ik riep wel om hulp, maar er kwam niemand. Ik denk, nou dan bel ik wel. Ze horen ons niet, denk ik. Nee. Want ze horen ons niet, want we zitten hier in een magazijn waar niemand is. Ja, wat ook nog het grappige is, je kan je geluid nog een beetje versterken, zeg maar. Oh ja. Oh! Oh! We hebben hulp nodig! Er gaat iemand dood! Twee weten altijd meer dan één, dus vraag zo snel mogelijk om hulp. En dingen in je omgeving gebruiken en echt hulp vragen. En wees creatief. Ik heb hier scenario 2. Succes. Hé, dat gaat hier mis, man. Kom helpen. Ik dacht dat het een brand was, maar het is heet. Wat moeten we doen met een brandwond? Nou. Afkoelen, water moet erop. Oh, dat doet echt zin, hè? Ja, hang hem onder de kraan. Oh, echt zo hieronder? Ja. Oh. Ik weet niet precies of ik het goed doe, maar ik denk dat het brandwond onder de koude kraan moet. Ja. Wat kan ik nog meer doen? Spullen in je omgeving gebruiken. Kan ik hier wat mee? Oké, Thomas. Wat je doet is heel erg goed, hè? Bij brandwonden moet je eigenlijk meteen koelen. Ja. Wat eigenlijk Liesbeth aangaf, dus dat het best wel koud aanvoelt. Je mag gewoon comfortabel water gebruiken. Echt water wat prettig aanvoelt. Okay. Want ze moet best wel langdurig, zeg maar, koelen. Doe even wat warmer. Wat ik ook heel goed van je vond was, is dat je eigenlijk meteen hulp hebt ingeschakeld. Hè? Twee weten er altijd meer dan één. En je kreeg ook de tip van, hup, koelen. Je hebt niet je dag vandaag, of wel? Nee, niet echt. Ik voelde dat toen ik nog naar bed kwam. Het gaat niet worden vandaag. Het gaat niet goed met Liesbeth. Het is een beetje brokkenpiloot, dus wil jij bij Liesbeth kijken? Hé jongens, ze stikt er iemand. Ja, ik weet niet wat ik moet doen. App. EHBO, dat doe je dus zo. Dus download de app. Dit is een EHBO-app. Dus, ja, ik moet even die app downloaden. Bewusteloos, hevige bloeding, brandwond, adem niet, vergiftiging, verslikking. Daar is die. Sla 5 keer tussen de schouderbladen. 1, 2, 3, 4, 5. Voer dan 5 buikstoten uit. Heb je het overleefd? Ja, Thomas, ze leeft nog. Ja, waar ik heel erg blij om ben is dat je handelt, hè, want dat is heel erg belangrijk. Ja. In dit geval is haast wel noodzakelijk. Ja, ik had misschien die app al eventjes van tevoren moeten downloaden. Ja. Of vraag aan omstanders, weet iemand wat ik moet doen? Of geef de app aan iemand anders, van lees het hardop voor, zodat jij zo snel mogelijk kan handelen. En een beetje nazorg leveren is ook wel handig. Ja, gaat het nou een beetje? Ja, kom. Je moet wel een beetje uitkijken, want het gaat niet goed vandaag. Banaan te eten. Het schoot gewoon in mijn verkeerde keelgat. Ja, die dingen gebeuren. Nou ja, ik ben blij dat ik de app heb en bestudeer ook de app even, want dan kunnen we met z'n allen levens redden. En als jij... 3 keer gedaan voor mij. Ja, al 3 keer vandaag. Ja. En als je abonneert, dus hier op ons kanaal, dan red je nog zoveel meer levens.
Want ja, we zijn toch wel leerzaam bezig. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer.